Zorginstelling SVRZ is landelijk koploper als het om verduurzamen gaat. Maar nog mooier is dat dit vooral heel veel geld scheelt. Dat betekent eigenlijk dat je meer middelen vrij hebt om die aan zorg te besteden. Het gaat bij ons niet de deur uit in energieverslindende gebouwen, waardoor je hele hoge energiekosten hebt. Want die zijn ook nogal gestegen, die prijzen. En verder in deze uitzending. Terneuzen vreest voor meer indringers en duizenden flesjes zonnebrand gedoneerd. Goedenavond. De investeringen van zorginstelling SVRZ beginnen te lonen. De afgelopen jaren investeerde de instelling volop in het verduurzamen van haar locaties. Met resultaat. Want behalve landelijk koploper in verduurzamen is SVRZ nu vooral veel minder geld kwijt aan energiekosten. Geld dat nu ten goede kan komen aan de zorg. Dit zijn twee groepswoningen die we opleveren nu op dit moment, die we van het gas afhalen. Daarmee gaan we ook deze 18e woningen al van het gas af. En dan hebben we er nog 2 te gaan, zodat later dit jaar alles gasloos is hier op locatie. Ter Schorre in Terneuzen, de grootste locatie van SVRZ, moet dit jaar volledig gasloos zijn. Hier hebben we alle radiatoren weggehaald en hebben we voorzien van vloerverwarming, zodat we ook in de zomer wat kunnen koelen. En hier is onze techniek te zien van de warmtepomp, zodat we hier ook de verwarming duurzaam kunnen opwekken. Waar staan we nu? We staan nu in het hoofdgebouw van SVRZ ter Schorre. In het nieuwe ketelhuis waar alle binnendelen van de warmtepompen staan. Zodat we hier ook op een duurzame manier ook het gebouw van warmte kunnen voorzien. Ouderenzorglocatie SVRZ is koploper in Nederland als het gaat om duurzaamheid. Op 6 proeflocaties is bijvoorbeeld het gasverbruik met meer dan de helft verminderd. We hebben al 60% van ons gasverbruik per jaar hebben we gereduceerd ten opzichte van 2018. Dat was volgens de organisatie ook nodig, omdat de zorg een erg vervuilende sector is. Landelijk is er zo'n 7% van de CO2-uitstoot wordt door de zorgsector veroorzaakt. En ik geloof dat bijna zo'n 13% van de hele afval- en materiaalgebruik komt vanuit die zorgsector. En dat willen we natuurlijk eigenlijk niet. We willen als sector ook verduurzamen. Daarom is er ook de Green Deal duurzame zorg. Die Green Deal heeft als doel dat de zorg ook op lange termijn goed is voor de mens en aarde en dus niet leidt tot gezondheidsklachten of extra vervuiling. Om dat te bereiken past SVRZ niet alleen de gebouwen aan, ook wordt afval gescheiden en maakt de organisatie nu gebruik van duurzame schoonmaakmiddelen. Deze is voor de vloerreiniger, dus het interieurreiniger. En dit is voor het sanitair. Is dat nou anders in gebruik dan gewone schoonmaakmiddelen? Jazeker, je hebt er heel weinig van nodig en je kan er eigenlijk gewoon heel veel mee schoonmaken. Het is even wennen, omschakelen van de huidige producten die we gewend waren. Waar moest je aan wennen? Want je zegt moest even de dosering vooral, ja. Als beloning heeft de SVRZ een milieucertificaat gekregen. En dat niet alleen, doordat de energiekosten lager zijn, blijft er meer geld over. Dat betekent eigenlijk dat je in je exploitatie dat je wat meer middelen vrij hebt om die aan zorg te besteden. Het gaat bij ons niet de deur uit in energieverslindende gebouwen, waardoor je hele hoge energiekosten hebt. Want die zijn ook nogal gestegen, die prijzen. Dus meer geld over voor het bieden van zorg? Ja, in feite wel. Hoewel het door de drukte op het elektriciteitsnet lastig wordt, heeft SVRZ de hoop om in 2030 geen uitstoot meer te veroorzaken. De meest voorkomende kanker in Nederland is huidkanker. En zonnebrand helpt die kanker te voorkomen. Maar als je een krappe beurs hebt, dan kan een flesje crème al snel te duur zijn. Daarom geeft de Voedselbank ze nu gratis mee aan hun klanten. 1250 flesjes staan er klaar. Een flesje wat in de winkel al gauw zo'n €10 kost. Ja, het is best heel duur, zonnebrandcrème. Dat het budget het niet toelaat om het te kopen. Daarom doneert de GGD deze week zonnebrandcrème aan iedereen die een voedselpakket krijgt. De zon geeft natuurlijk ook heel vaak een heel lekker gevoel en daar moeten we ook zeker niet van af. Hè. Mensen worden er ook blij van. Maar het is wel heel belangrijk om je in te smeren. Huidkanker is namelijk de meest voorkomende kanker in Nederland. En in Zeeland ligt dat zelfs nog een stuk hoger. Dat komt door de vele zon die er schijnt. Naast de crème krijgt iedereen een folder met advies. We geven ook de boodschap mee weren, kleren, smeren. Dus je hoeft je niet alleen maar in te smeren. Je kunt er ook voor kiezen om met name natuurlijk tussen 12 en 3 uit de zon te blijven. Of kleding met lange mouwen aan te doen. De donatie is eenmalig. De Voedselbank hoopt dat bedrijven in de toekomst zonnebrandcrème willen doneren.
Zeeuwse woningcorporaties luiden de noodklok. In een brief aan minister Mona Keizer waarschuwen ze dat de bouw van 3500 woningen op de tocht komt te staan. Aanleiding is het kabinetsplan om de huren voor dit en volgend jaar te bevriezen. Volgens de woningcorporaties klinkt het sympathiek, maar is de schade van het voorstel groot. Door minder huur te vragen hebben de organisaties ook minder geld om woningen te bouwen of te verduurzamen. En als woningen niet worden verduurzaamd, zullen bewoners juist meer blijven betalen aan bijvoorbeeld stookkosten. De gemeente Terneuzen wil dat eigenaar Oostappengroep voorkomt dat er nog indringers het leegstaande Scheldorado in Terneuzen binnen kunnen komen. De laatste tijd is het leegstaande en verpauperde zwembad een geliefde bestemming voor jongeren. Aanleiding is een video van een Belgische YouTuber die het pand ook is binnengedrongen en daar een video van heeft gemaakt. Deze week kregen 7 Vlaamse jongeren een boete voor het illegaal betreden van het gebouw. Wethouder Frank van Hulle vreest dat de video meer jongeren op de gedachte brengt het pand te betreden. En ondanks de regen van de afgelopen dagen blijft de situatie in veel natuurgebieden in Zuid-Beveland zorgelijk. Dat meldt Natuurmonumenten. Daarom wordt er nu water het natuurgebied De Poel bij Sinouwskerken ingepompt. Water het gebied is hard nodig om weidevogels genoeg voedsel te kunnen bieden en uitdroging van de onderliggende veenlaag tegen te gaan. De pomp blijft een week draaien om ervoor te zorgen dat het water zich door het hele gebied kan verspreiden. Een stalletje langs de weg met groente en fruit. Zo zijn veel boerderijwinkels ooit begonnen. Maar inmiddels zijn ze niet meer weg te denken. De een nog fraaier dan de ander. En dat zijn er ook steeds meer. Maar welke is nou de beste? Nou, dat wordt de komende weken beslist bij de verkiezing voor de Nationale Boerderijwinkel Award. Een van de kanshebbers voor de beste boerderijwinkel van het jaar is het stalletje onderaan de dijk hier in Geersdijk. We verkopen uien, aardappels, eieren, groenten, cadeauartikelen. Ja, heel breed assortiment. En dat is een trend. Boerderijwinkels verkopen steeds meer producten. Naast de aardappelen en de uien ook de kaas van een collega en het fruit van een buurman. De winkeltjes op de boerenerven professionaliseren. Boerderijwinkels zijn verbonden in gemeenschappen, zijn actief bezig met communicatie, zijn online actief, actief via andere bedrijven. En doen vaak meer dan één product. Zo ook de locatie waar we vandaag zijn. Meer dan appels en aardappels. Sinds de coronatijd neemt het aantal winkeltjes toe. Ook hier in Geersdijk begon de familie Van der Maas een paar jaar geleden met het stalletje. De oorsprong ligt in de coronatijd, toen de kinderen thuis waren van school. Dat we dachten van we vinden het leuk om iets te doen, bezig te zijn. En we konden niet weg, dus lekker met elkaar iets ondernemen. En het biedt afwisseling, we zijn lekker buiten bezig. En ja, dat. Inmiddels is het aantal boerderijwinkels in Zeeland in 10 jaar tijd verdubbeld naar zo'n 400 verkooppunten. En ook de omzet groeit. Voor de boer is het een hele belangrijke inkomstenstroom. Als je kijkt, alleen al in Nederland is er een totale omzet van 600 miljoen afgelopen jaar. Daarnaast zorgt het voor een belangrijke verbinding tussen boer en burger. Die relatie leggen via de verkoop van product is een heel mooi iets. Je wil belevenis, je wil mooie producten zien. En ik denk dat mensen ook wel het verhaal willen horen. Er wordt natuurlijk heel veel geschreven over boeren, maar er wordt heel weinig gepraat met boeren. En ik denk dat mensen die informatie ook wel naar op zoek zijn. Bedankt mevrouw. Ja, jij ook, de volgende keer, hè? Doei, doei. Voor de tweede keer wordt nu de verkiezing beste boerderijwinkel van Nederland gehouden. Om de florerende winkeltjes extra in de schijnwerpers te zetten. Behalve dit stalletje in Geersdijk maken nog 36 Zeeuwse boerenwinkels kans op de prijs. Het startte zwaar bewolkt met ook enkele buien, waar ook flinke exemplaren tussen zaten. Het werd maximaal 13 graden. Morgen vooral landinwaarts nog kans op regen. Voor de meeste kans op zon moet je toch echt aan de kust zijn. Moet je je wel warm aankleden, want warm wordt het morgen niet. Door een stevige noordenwind wordt het maximaal 12 graden. Vanaf vrijdag wordt alles wel weer langzaam zonniger en ook vooral weer warmer. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste Zeeuwse nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht bij ons online, in de app of op omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.